Als dat Toby is, Ja? dan ziet geen Megamindy. Ja, dat is een goede zin, joh. Daar hebben ze ook denk ik nog nooit mee vergeleken in geval. Nee, maar er moest ook een flap hebben, hoe het noorden van Limburg dat zo gaat weten. Bedoelt je mij van mij? Ik insinueer niks natuurlijk, hè. Ja, van ons drieën ben ik de enigste flap uit Noord-Limburg. Dus. Oh, dat zijn de verstanden goed, Noord-Limburg. Nee, die zien allebei niet uit Noord-Limburg, maar dat zien wel de twee verstandigen van de drie, ja. Oké, nou ja. Hé, maar vertel, leuke verhalen over Toby. Nou ja, Toby, dat is nu een jaar bij ons. En we houden een ander hondje, Spikey, dat is ons helaas ontvallen. Oh. En toen wouden we Gert toch nog in de pub hebben. En toen hebben we voor hem gekocht, toen moest er nog geboren worden. Dus ik heb hem als pup helemaal zien opgroeien. En dit is gewoon de kloon. Het is een kloon. Het is een Havenezer. En die staat nogal bekend om de kloon uit de Hun. Goedemorgen. Goedemorgen. Dus dat is heel erg speels en er hoort allerlei kattenkort uit. En ja, ik vind dat wel leuk. Dus. We hebben pas geleden hebben we ook een Havenees gehad. In Lottem. Ja. Ja. Dat is wel best komen. Ze komen niet zo vaak, zussen, want het is familie van een Malteser. Maar als ze me vragen wat voor soort is, dan zeggen ze een Havenezer. Dat weet negen van de tien, die weet het niet. Ja, ga maar eens kijken, Toby. Maar ze meenen dat het een vrouwken is, maar dat is een manke. Omdat er striksgetuigen naar horen heeft, hè. Ja, nou. Hoort erbij, ik heb ook een strik. Ja, een peerderstert. Ja, de Dat pers. is ook geen peert. Nee, dat wordt vroeger eens. Dat is voorbij. Maar wie duidt hem de hoor? De vrouw. De vrouw. Elke dag komen. Kijk. Dat wordt elke dag gekund, want hij had heel zachte horen. Die werden ook niet geknipt. En ja, dat klipt nog wel eens. En zeker met die lang horen en de korte peutjes zit er gewoon aan het naten van het graad en zo. Dus daar wordt iedere dag een half uur gekempt. Oh, Dus ik mocht nu met hem gaan wandelen en Ja? dan allemaal hem inleveren. Voor te komen. Oké. Nou heb je goed verdeeld. En als je Kloor ziet met wandelen, dan gaat je verder met Klus, hè? de verfklus. Ja, ik heb de jongste zoon naartoe zoet. Dus ik ben naartoe gaan vertummeren. Oké. We hebben voor 2 slaapkamers ingemaakt, want een dag ouder wordt dan web, ze gaat meer plek s'avonds nodig en s'nachts om dat bed uit te strafelen. Voor naar de wc te kunnen gaan. De rost er nog wel eens uit. Precies. Ja. En nou ja, dan wordt de rest van toe zo allemaal opgeknapt. Dus het is echt niet klaar. De vrouw heeft nog een praktijk, er moet nog een andere vloer ingelakt worden van het weekend. Oh. En, Wat doet hij? ja, een spiritueel centrum. Oh, ik dacht misschien een hondentrimsalon, maar Nee, als nee, die een nee. half uur kijnt... Nee. De ene is een hobby en dat is een noodzaak. Nee, die had een energetische behandelingen, dus een Tai-O-bewegingen, zo gaat met yoga en dat soort dingen, aan Qigong. Qigong, ja. Ja. Qigong is nou, dat is nou Ja. je van het, hè? Dat vroeger was yoga gehad en ook de Qigong gaat meer op. Het is uiteindelijk allemaal bewegingsleer. Ja. En ja, ze heeft heel veel leuke klanten voor die ze ook psychisch een beetje hulp. Oké. En vandaag de dag zit iedereen toch in dat spinnenwiel, de ratrace. Ja. En veel lui die hebben op een gegeven moment gezegd van in het reguliere circuit vind ik de antwoorden niet en dan zoek ik het me op een andere manier. Oké. En ze hadden luisterend oren naar heel veel lui, behalve naar mij natuurlijk. Naar mij loesten ze niet, naar andere wel. Heeft dat een oorzaak? Ik denk het wel. Als ze heel diep in zichzelf graaft, wat denkt ze dat dan... Nou, luister goed, ik heb altijd gedacht, volgens mij ben ik in mijn vorig leven een missionaris geweest. En dat heb ik nu nog met mijn vrouw ook natuurlijk. Hè. Ik heb af en toe gewoon dat ik hier als pater rondloop voor het zaakje draaien te houden. Echt hoor. Dat is gek. Maar best ze zelf ook wel spiritueel? Ja, maar dat zijn we in principe allemaal wel. Als, kijk, de meeste mensen denken dat het allemaal een beetje zo hoogdravend is en zweverig, maar dat is het niet. Als je gewoon kijkt naar het woordje spirit, dat is geest. Ja. Het gaat gewoon over de geestelijke gezondheid. Nee, dat beste man hier, met de lange steggenheen, dat weet precies waar je het over hebt. Dat is juist zo gaan hem. Ja, en dan is het niks hoogdravends. Draven is als, het geeft, kijk maar wat op de wereld
aan de gang is. Als we allemaal verdraagzamer naar elkaar zijn. En soms hebben ze mensen nodig die zich daarop attent moeten maken. En er zijn ook mensen die hebben er behoefte aan voor daar eens een keer een andere kijk op te hebben. Zou je kennen, en dan ga ik even kort door de bocht, hè. Maar ik heb het gevoel dat ik wel, wie heet ze trouwens? Harry. Harry, ik heb het gevoel dat ik met mij wel even kort door de bocht zou kennen gewoon. Hè, als we even dat spiritueel bekijken. Zou je kunnen stellen dat de mensen die het nou in bepaalde landen voor het zeggen hebben, hè, en die er die oorlogen voeren en die rare dingen zeggen en de volgende dag zeggen ze weer andere dingen en de dag erop zeggen ze weer andere dingen, dat juist niet spirituele mensen zien? Dat zijn absoluut geen spirituele mensen, maar die zijn wel heel erg nodig, die mensen. Als je even simpel kijkt wat Trump doet, hè, dat heb ik eindelijk het woord gezegd. Hè. Uiteindelijk levert dat op dat de rest van de wereld zich toch langzaam een beetje begint bijeen te rapen. Kijk naar de coronatijd, ook zoiets. De slechte dingen gebeuren uitsluitend alleen maar voor het goede boven water te krijgen. Alleen, in hoeverre ben je er bewust van en in hoeverre kunnen we het uitdragen. Ja. En we kunnen allemaal aan de ziekenhuis staan te klappen op onze verpleging, maar als we 3 jaar daarna het weer vergeten zijn, dan hebben we niks bereikt. Maar dat soort mensen wie toenums, ja, die zijn zo aards als maar aards. Ik heb niet eens genoemd. Dik is immers genoemd. Ja, precies, dat is ook zo. Dat is ook zo. Dat doen ze in zijn algemeenheid. Nee, maar ik denk wel dat, en dat gevoel heb ik ook als ik naar de politiek kijk en zo. Dat ik denk van, die mensen die zien ook niet echt in contact met zichzelf. Nee, absoluut niet. Die denken alleen maar aan zichzelf. Dat is natuurlijk weer een heel andere insteek, hè. Maar ja... Het is allemaal zo gevoelloos. Ja, precies, ja. Beetje herrie maken onder elkaar. Kijk, maar ik blijf van mening dat op lange termijn wordt het alleen maar beter. Alleen de bewustwording dat het op een andere manier moet en ook op een andere manier kent, dat is natuurlijk een heel ander verhaal. Ja. En er zijn genoeg mensen die dat wel in zich hebben, maar de groep is nog erg klein. En uiteindelijk, maar dat maken wij als mensen hier op deze aardkloot niet meer met, over de tijd gezien, komt het uiteindelijk wel op zijn peutjes terecht. Nu pak, de beste man waar we het nou hebben over gehad in Amerika. Hè? Ja. 4 jaar geleden wordt verblied er niet gekozen wordt. Wordt er toen wel gekozen, worden we nu van hem af geweest. Ja. Oh, heerlijk. Ja, dit is maar net wie ze de zaken bekijkt. Geef dat man een programma. Ja, daar mag wat Toby met kunnen nemen, hè. Ja, dat kunnen we misschien regelen. Dat beestje heeft dat ook ergens in zich, hè. Kijk, hij blijft je nu gaan trampelen, dat is rustig. Dat zit ook vaak bij de vrouw in de praktijk. En geloof me maar, als er een cliënt zit die zich niet lekker voelt en die zich verdrietig voelt en dan gaat buiken, dan gaat er hem troosten. Dat is toch leuk dat een beest het uit nature heeft? Nou, ik ben door, zoals de oude zongen piepen de jongen. Hè? En ik denk dat bij hundjes, dat sowieso dieren nemen stress nemen ze over. En ik denk dat, en dat is dan weer een compliment in oprichting, ik denk dat je wel rustig, consequent ziet in want dit heeft nog geen kick gegeven. Nou, dat maken we zelden mee. Hè, Mitch? Ja, klopt. Hè, Maurice? Hij blijft rustig zitten. Kijk, Hé, vriendje. Oh, kijk. Ja, wat zit er meneer? Heb je een graag spritje hangen staat? Kom eens hier. Ja, dat blijft ganz rustig. Maar ja, dat trekt zich onder elkaar ook aan. Hè. Is eigenlijk zoals we in het noorden zeggen, dit is een kwante. Dit is een kwante. En ook wel een beetje handen volgens mij. In een kloon. In de kloon. Ja, dat is een kloon. In de kloon zit Harry. Hij kan nog kloonachtig zijn. Ja. Maar ja, goed. Maar doe zij eens van, het is familie van de Malteser. Hè? Ja. En dat vind ik dan wel weer grappig. Want een Havana en Malta, daar stroomt er nogal water tussen. Hè? Dus dat dan familie is. Ja, goed. Dan kun je weer een wijsheid aan. Nee, maar kijk, het zo goed. Ze zijn uiteindelijk ver familie van een. Maar ja, even simpelweg, wij zijn nog heel ver familie van elkaar. We spreken als we heel goed terug gaan in de geschiedenis. Hè. Het zus ook, hè? Ja, natuurlijk ook. Maar ja, doe het niks te doen, ik ook niet. Niks zinnigs. Dus wat dat betreft zitten we er wel een beetje lief. Ja. Maar het is wel een wereld van verschil, ja, tussen Malta en Havana.
En dan hebben ze nog een soort bier, ik weet even niet wie dat heeft, waar dat ook vandaan kan wanneer. Maar uiteindelijk maakt dat toch ook wel allemaal niks uit, hè? Nee. Precies, of ze allerlei soorten hunjen hebben of allerlei soorten mensen. Laat ze lekker langs elkaar schuiven. Dat kan met ieder hondje omscheten. Als een hond met hem kan opgooien, gaat het prima voor hem. En zo zit ik ook in een. Ik vond het... Kijk eens toch even met de overbuurman, of de buurman door te Ja. kallen. Daar zit de auto om van u omdraaien. Dan denk ik, ik moet naar binnen neer. Ja, dat zoek ik. Ja, maar dat komt niet de ene keer voor. Nee, dat is toch wel vaker met maken. Dat komt zo af en toe wel eens voor, ja. Ja, misschien had de verkeerde praatje op. Ja, maar ja, goed, ieder mens is geen anders. Hè. Ja. Ik ben nog redelijk, ik klats met iedereen. Ja. Ik bedoel, toen ze hebben niks te zeggen, dan moet je maar op de straat gaan liggen te lullen. Precies. Ja. Dus,